Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, mijn mensen. Van wakker naar alasma. Naar mijn eigen heer Boom. Vandaag heb ik vrijgenomen. Ik ga mijn rust pakken. Maar toch, ik want even doen een oproep naar de NDP'ers. Mevrouw Jenny Simons. Om in te grijpen in Marowijnen. Om liep de buskondres ma wana baka. Tak dat na buskondre partij moest pot DC na alla de posten in Marowijnen. Want daar heersen na poerbroek weer broeku. Mi edwa oproep dat mevrouw Jenny Simons en die team van mevrouw Jenny Simons me hoop dat ik een video dus bereik uno en sowieso al bereik uno. Ik heb heel veel van jullie in mijn lijst en zo, weet je. Doe jullie wat eraan? Die DC van Albina functioneert niet. En verpesten ze niet 5 jaar lang. Het is nu mooi geweest. Hij heet meneer Hunswijk. A DC voor Albina. A her DC kantoren naar Friends and Family. Noem maar op. Amang naka her DC systeem. Por dape na Albina. En dat gaat hij nog steeds door. Vooral van acceptak dat na de laatste periode. Ja. Dat amang egodoro. Dat moet opgehouden worden. Daarom mi eroepa NDP-team, mevrouw Jenny Simons. Zet uw DC daar hoor, zet een DC daar. No mek abap wan bekleed ala de DC in het die hele binnenlandse DC. Gedoe dat u dat alles aan abap geeft. Want u heeft ook daar gewonnen toch? Om mensen maar voor Marowijnen stemt op NDP ook toe toch? Dat we nog kalip desma zo in de steek. Die DC van Albina moet weg. Zo snel mogelijk, want de laatste paar maanden of na weken sa Abja, die man voert alleen maar rancune. Die man is rancuneus bezig met iedereen daar die niet zijn familie of zijn friends is. Het is een hele friends and family bende daar op Albina. Het moet opgehouden worden. Alles maar ik tek voor lof nuno, die niet friends en family mensen. Abif tek voor lof nuno en afwacht te voeken dan droppen, maar dat zo snel mogelijk moet dat ik kan go roko normaal baka. Dus mevrouw Jenny Simons, grijp u alsjeblieft in. You put you DC dape. You put you DC dape. En PS me no matak voeren wat doen no half voeren steen dape, maar NDP half steen voeren naar de zee dat zie. In Marowijnen. Dus dat die haar zo voor stand-up, dat je nog kan lief alle deze posten voor de ABOP alleen om weer een paar friends en family rommels daar te plaatsen om rancune te voeren voor NDP'ers en voor NPS'ers en andere partijen, mensen van andere partijen. Hoe grijp in, de regering grijp in. Halen jullie die meneer weg vandaar, die meneer Hunswijk van Albina, die man functioneert niet. Nou, weer man die zie. Die toestemming na wa minusaf suma na of nee friends na wa friends of na wa family. Die toestemming na wa smafu bouw oso tap in asko tu jari. Tap asko tu jari a die toestemming heeft den bouw oso zogenaamd ja na wa dat ding stond al daar. Die man had een ding, hoe heet dat ding? Een foodtrack daar. Van foodtrack als hij net trouwen her oso. Mensen, jullie hebben die interview gezien toch? Die ama vertelt na ADC senetak ama bouw. ADC samen na as chef samen de dape. Dus waarschijnlijk DC ochata as chef samen de dape. Dan tak dat mek ama bouw. Zogenaamd arrestanten restaurant is na dati. Olangang ba arrestanten no de dape moro na Albina na wale. Het is een leugen mensen. Het is een leugen. Uno vernietigen kondre moro vernietigen hersysteem. Jullie vernietigen de boel in Suriname. Jullie moeten ophouden daarmee. Alla posten per de pot uno na zo'n probleem. Ageslik une versta zijde de pot na de postboy. Ageslik uno sapsat aurok of une hout in. Uno sabasan dati. En jullie moeten ophouden. Nanga arancune sani. Vooral die mensen die in Marowijnen worden geplaatst. Dus of was maar aan of je partij, dat je mag pestas maar dat je mag pinades maar dat omdat des maar dat niet horen tot je partij. Come on! Come on! Mensen, u share a video dis mekadoro, Jenny Simons, was sowieso oudoro mi VP. Oudoro mi partijgenoten, oudoro suma amusdoro. Die DC, die meneer Hunswijk moet geen DC meer worden, ama en voer rancune uit.
Die hele DC-kantoor, als je geen friends en family bent, word je gepest. In bepaalde zijn nog maar regel dat omdat ik naar friends en family zijn, ik doe dat pa. Hergebouw naar friends en family, hallo? Hoe dan erop en voor dat zo snel mogelijk met de trasma kan blockchain zo man? Sa? Alles mij go naar verlof, dus nadat eergisteren was ik daar in Franciana, was ik even gestopt daar. Wat toen mij kon klagen je van, ama die zei pina den dat pina rokopressie jongen. Die man is niet capabel om deze te worden oproken. Als je burgervader bent, moet je burgervaderplicht doen. Dat je kiest een klikjes man om een handje vals man om dat je pepe ding. Nee, dan erop man. Goh.